Voor de 5e keer organiseert de Kiwanis Club Schierpersland dit jaar het toeptoernooi. 80 deelnemers gingen met elkaar de strijd aan om met de laatste slag van 4 kaarten de hand- en zo de toepbeker te winnen. Na een aantal jaar te hebben gespeeld voor Titanis de wereld uit, werd er dit jaar een ander doel gesteund. Nu doen we het wat dichter bij huis voor deze 5e toepeditie. En steunen we Into Music voor de Petrusbande en Euterpe. Het spelletje met de 32 piketkaarten draait vooral om een combinatie van tactiek en bluff. Het doel is om de laatste slag te winnen door de hoogste kaart van de betreffende kaartkleur op te gooien. Een klaveren 10 wint het dus niet van een harte vrouw. Maar niet alleen uit liefde voor het caféspelletje deden de toepers mee. Omdat het belangrijk is dat er meer vrouwen zitten. Ja, en ik heb een hele lieftallige partner en die vond het wel heel leuk als ik ook meedeed. Dus dat is eigenlijk de reden. Omdat ik al 3 keer meegedaan en omdat ik titelverdediger ben. Dus ik vind het niet netjes om dat niet meer mee te doen. Omdat het leuk is, je leert nieuwe mensen kennen. En voor mij om de gezelligheid vooral. Het is super leuk. Wat leuk eraan is je komt in 5 verschillende cafés in Venray. Dus het is al leuk om elke keer naar een andere kroeg te gaan. En buiten dat zit je elke ronde dat je doordraait, en het is continu doordraaien na elke ronde, kom je bij andere mensen te zitten. Dus je leert in een hele korte tijd dat je heel veel mensen kennen. Dat vind ik het gezellige eraan. En het gaat niet zozeer om een toepen wat mij betreft, maar dat is wel een manier om met andere mensen in aanraking te komen. En zoals bij goed gebruik, wanneer 3 keer op rij de wisselbeker gewonnen wordt, mag de gelukkige winnaar hem definitief houden. De truc is, we zitten nu met een wisselbeker die 2 keer de afgelopen 2 jaar gewonnen is door Mark Dirks. Dus ik heb alle deelnemers opgeroepen om ervoor te zorgen dat de wisselbeker weer terugkomt in het spel. Als dat niet lukt, als je voor het 3e jaar naar Mark gaat, dan zijn we hem kwijt. En dan moeten we een nieuwe beker kopen. Wat geen probleem is natuurlijk, we gunnen het hem. Maar ik denk dat we de competitie behoorlijk moeten aanwakkeren. Je hebt al een plaatsje klaarstaan in de kast voor die mooie beker? Ik moet nog een kast gaan timmeren, want die beker is een beetje groot. Dus wat dat betreft, dat zou moeten gaan lukken. Maar ik denk dat mijn ega er niet zo blij mee is. Geluk voor de wederhelft van Mark, want de beker ging dit jaar niet naar hem toe. Aan de finale tafel wist uiteindelijk Jan Muizers de felbegeerde beker in de wacht te slepen. Voor Into Music werd €2633 opgehaald.